Zij het op zo'n dag een speciaal moment, een special moment. Silver Ball uitreiking. Komt het al aan, Mechtelt van der Kooi, hier naast mij, voorzitter van de vereniging Het Fries Tuigpaard, ga ik het woord geven. Mechtelt, ga je gang. Dankjewel, Bert. En zo'n jaarlijkse hengstenkeuring is een moment om terug te kijken. En als vereniging Friese Tuigpaard organiseren wij altijd het kampioenschap voor de dekhengsten voor de sjees. En dat doen wij graag natuurlijk. Maar we hebben een heel speciaal jaar gehad. En daar zit een stukje historie aan vast wat iedereen misschien niet realiseert. 1955 tot 1955 was het ringsteken en het tuigen werd georganiseerd door het KFPS. Dat was aan het groeien, dus dat werd veel. En toen is het afgescheiden en is Vereniging Friese Tuigpaard opgericht. Dus we zijn een soort van maatjes met het KFPS gebleven. En vorig jaar vierden wij dat 70 jaar lang is. En we hebben het hele jaar feest gevierd, allemaal speciale evenementen gehouden, extra prijzen uitgereikt. En dat het leeft, dat is zo duidelijk geworden afgelopen jaar. We hebben jonge mensen die beginnen met tuigen in de regionale klassen, in de in de nationale klasses. Overal doen ze aan mee. En we hadden in 2024 wij 1200 starts over het hele jaar. En in 2025 waren dat er 1700. Dus het leeft enorm en daar zijn we heel erg blij mee. En de Silver Ball, die aangeboden wordt door de familie Witteveen uit Canada, die reiken wij dan uit aan de beste dekhengst in de tuigklasse voor de sjees. En dat was vorig jaar Gosse 526, het jaar daarvoor Jurre 495, daarvoor Nane 492, Rommet 498, wat een lijst. 4 keer IJssen 489, Torbe 466 en ook Tjada 483 staat in dat rijtje. En van het jaar is die gewonnen door Mathies 504. Dat is die, de winnaar van de Silver Ball, Mathies 504. En Jasper stelt het perfect aan u voor. Moedig het nog eens aan. Mathies 504. Iedere pas is raak. Prachtige entree van de zoon van Norbert 444. De merrie van Beert 411. Gefokt door Stan Derksen. En in bezit van de gebroeders van Manen. Jasper gaat de hengst opstellen. En dan gaan we zo dadelijk de Silver Ball uitreiken. Ja, Mathies 504, dames en heren, stal de show hier in dezelfde hal in oktober tijdens Indo-Friesland. Het kampioenschap Friese dekhengsten voor de sjees werd verreden. Daar is het gezelschap onder leiding van Mechtelt van der Kooi, voorzitter van de vereniging Het Fries Tuigpaard, met gelukwensen voor Jasper van Manen en die fantastische Mathies 504. De fokker Stan Derksen er even bij. Moeders van Manen, familie van Manen met z'n allen hier aanwezig. Al die dagen vieren dit moment uiteraard mee. Mooi.
Zotboot namens het bestuur. Donka FPS vertegenwoordigd door Sophie Leemans. Kampioen stamboekhengsten voor de Chase. Hier gehuldigd met de Silver Bowl. Mathies 504. Drievoudig kampioen Norbert 444, de vader, moeder Wilsterha. Sterpreferent van Beert 411. Standerkse uit Oosterhout, de Fokker. En de Woers van Maan uit Ede. De mensen achter Mathies 504. Prachtig plaatje. Dit zijn van die momenten die je als eigenaar van hengst absoluut nooit vergeet. De Silver Bowl, aangeboden door de familie Witteveen uit Canada. Gelukwensen over en weer. En dan denk ik dat we Mathies, meneer Mechtelt, mee gaat rijden op de chaise naast Jasper. Dat we Mathies nog een keer in actie gaan zien. Dit is de kampioen dekhengsten voor de chaise. Hier gehuldigd met de Silver Bowl. En de Silver Bowl gaat mee. Nu is het plaatje compleet. En maken we er nog één keer met z'n allen een geweldig feest van. Zo nog één keer gaan staan, dames en heren. Voor de kampioen dekhengsten voor de chaise. De winnaar van de Silver Bowl. Mathies 504 Leeuwarden. Supermooi gereden door Jasper van Manen. Triomftocht voor Mathies. Mooi. Mechtelt weer netjes teruggebracht door Jasper van Manen. Dames en heren, dit was echt een heel mooi moment. Silver Bowl. Van Stak, aan de Canada, die de Silver